Ik eet alleen 1 stukje chocola per dag. Nee, het is ik eet maar 1 stukje chocola per dag. Ik ben dit jaar alleen een paar keer naar de sportschool gegaan. Maar ik moet nog vaker gaan. Ik ben pas een paar keer naar de sportschool gegaan. Niemand weet dit geheim van mij. Maar jij? Nee, alleen jij. Hallo allemaal, dat used to be. Vandaag gaan we kijken naar 3 woordjes die je alle 3 in het Engels naar only kan vertalen. Dat zijn namelijk de woordjes maar, pas en alleen. En veel studenten die Nederlands leren hebben moeite met deze woordjes omdat ze vaak alleen gebruiken. Ja, omdat ze vaak alleen het woordje alleen gebruiken, terwijl ze dan misschien maar of pas moeten gebruiken in plaats van alleen. Nou, heb jij hier ook moeite mee? Blijf dan kijken, want in deze video leg ik jullie uit wanneer je nou welk woordje moet gebruiken. Voordat we dat gaan doen, wil ik eerst nog kort 3 dingen zeggen. Het eerste is dat ik al een tijd geleden een video heb gemaakt over het woordje pas. En dat heb vergeleken met al en net. Dus als je daar ook meer over wilt leren, kijk dan deze video. Het tweede is dat de woordjes pas en maar en alleen ook nog ander soort betekenissen kunnen hebben. Bijvoorbeeld maar kan ook een modaal partikel zijn, zoals in de zin kom maar. Of het kan het voegwoord maar zijn. Bijvoorbeeld ik heb honger, maar ik heb geen eten in huis. En zo kan pas ook nog een paar andere betekenissen hebben. Bijvoorbeeld de pas, het zelfstandig naamwoord. Of het werkwoord passen. Nou, hier gaan we dus niet naar kijken in deze video. We kijken alleen naar de betekenis only. En het derde is dat deze video bij de Dutch for Higher Intermediate course hoort. Dus als je na het kijken van deze video denkt, ik wil hier meer mee oefenen. En ik wil sowieso meer Nederlands leren op B1 niveau. Check dan de link in de beschrijving naar mijn cursus voor Dutch for Higher Intermediates. Want dan kun je dus nog veel meer Nederlands met mij leren. We gaan beginnen met maar en pas. Deze 2 gebruik je namelijk als je spreekt over een hoeveelheid, een kwantiteit. En je vindt dit weinig. Dan gebruik je eigenlijk dus nooit alleen. Dat kan niet. Je gebruikt dan maar of pas. Maar goed, wanneer gebruik je maar en wanneer gebruik je pas? Dat heeft te maken met de verwachting. With your expectations. We weten allemaal dat het hebben van verwachtingen eigenlijk niet goed is. Want ja, als je iets verwacht, kun je vaak teleurgesteld worden. Maar goed, dat is een filosofische aangelegenheid. Toch hebben we vaak verwachtingen. En als je wilt aangeven dat iets weinig is en je verwacht niet meer, dan gebruik je maar. En als je zegt dat iets weinig is, maar je verwacht wel meer, dan gebruik je pas. Bijvoorbeeld, ik heb vandaag maar 2 kopjes koffie gedronken. Of de zin, ik heb vandaag pas 2 kopjes koffie gedronken. Nou, als je zegt, ik heb maar 2 kopjes koffie gedronken, dan vind je dat weinig. Maar het is ook het maximum. Je verwacht niet om nog meer koffie te drinken. Dus het is misschien 's avonds en je denkt, ik heb vandaag maar 2 kopjes koffie gedronken. Normaal drink ik er misschien wel meer. Ik vind dit weinig. Voor mij is dit weinig. Voor mij niet. Ik drink er maar 1. Maar goed, voor sommige mensen is dat weinig. Ze denken, ik heb er maar 2 gedronken en ik ga niet nog meer drinken. Maar als je zegt, ik heb pas 2 kopjes koffie gedronken, dan verwacht je dat je er nog meer gaat drinken. Misschien
een derde of nog een vierde. Dus met maar is de max al bereikt en met pas verwacht je nog meer. Een ander voorbeeld. Ik ben dit jaar maar een paar keer naar de sportschool geweest. En ik vond dit genoeg. Ik vond het helemaal niks. Ik ga niet meer naar de sportschool. Maar als ik zeg, ik ben dit jaar pas een paar keer naar de sportschool geweest, dan denk je, ja, maar ik ga nog vaker. Dus ik ben pas een paar keer geweest. Ik vind dit niet veel. Ik ben van plan om nog vaker te gaan. In de intro zei ik eet maar 1 stukje chocola per dag. Dus dat is de max. Kan ik dan ook zeggen, ik eet pas 1 stukje chocola per dag? Nee, je kan de zin niet zo maken. Je kan wel zeggen, ik heb vandaag pas 1 stukje gegeten en ik ga nog meer chocola eten. Dat kan wel, maar je kan niet zeggen, ik eet pas 1 stukje chocola per dag. Nee, je moet dan dus aangeven dat je verwacht nog meer te eten. Ja, dus het gaat allemaal over verwachtingen. Je kan maar ook gebruiken als er ergens een limiet aan zit en het kan sowieso niet meer worden. Bijvoorbeeld, oh, er zit maar 100 gram chocola in deze verpakking. Dus het kan sowieso niet meer worden, want het is al in de verpakking. En helaas is het maar 100 gram. Want ik vind het zo lekker. Ik zou wel willen dat het misschien 200 gram was. Je kan dan dus geen pas gebruiken, want het kan sowieso niet meer worden. Vaak wordt maar ook gebruikt met nog maar. Bijvoorbeeld, vroeger werkte ik 8 uur per dag en nu werk ik nog maar 4 uur per dag. Ja, dus ik werk nu minder. Of ik wil graag met vakantie, maar dat kan niet, want ik heb nog maar 9 euro op mijn rekening. Ja, dus ik kan geen ticket betalen. Ik had eerst 2000 euro en nu heb ik nog maar 9 euro. Dus het is minder geworden. Ja, dus ik heb nog maar 9 euro. Maar ik verwacht eigenlijk toch ook wel weer meer te krijgen. En nu ik deze video aan het opnemen ben, bedenk ik opeens dat je eigenlijk nog maar ook kan gebruiken als een soort van synoniem voor pas. Ja, dus bijvoorbeeld, ik ben dit jaar nog maar een paar keer naar de sportschool gegaan. Nog maar een paar keer. Eigenlijk bedoel je dan dat je verwacht dat je nog vaker gaat. Hey, interessant. Ja, ik heb vandaag nog maar 1 stukje chocola gegeten. Ja, dus misschien ga ik nog wel meer eten. Dus, belangrijk. Nog maar is een soort van synoniem voor pas. Oké, extra ingewikkeld dit. Sorry jongens. En het komt opeens, abrupt. Nu ik de video opneem, komt dit me binnenvallen. We hebben net maar en pas steeds in combinatie met een getal gedaan. Maar of pas 1 stukje chocola. Maar of pas 2 kopjes koffie. Maar en pas een paar keer naar de sportschool. Maar je kan het ook op een andere manier gebruiken voor een soort van hoeveelheid. Bijvoorbeeld, ik wil dit boek lezen, maar ik ben pas op de helft. Ik heb pas de helft gelezen. Ja, je kan ook zeggen, ik ben nog maar op de helft. Ik heb maar de helft gelezen. Als je dat zegt, dan is het weer meer van, ja, ik heb maar de helft gelezen. Toen heb ik het weggelegd. Toen was het genoeg. Dan verwacht je niet meer. Oké, ingewikkeld. Tot slot kun je pas combineren met een tijd. Bijvoorbeeld, oh, het is pas 9 uur. We hebben nog de hele dag. Ja, dus het is nog vroeg. Je verwacht nog een hele dag. Je vindt het nog niet laat. Het is pas 9 uur. Je kan dus niet alleen maar gebruiken hier, maar wel nog maar.
Het is nog maar 9 uur. We hebben nog de hele dag. Het tegenovergestelde van pas is trouwens al. En dat heb ik dus in deze andere video besproken. Al is als je denkt dat iets wel veel is. Bijvoorbeeld, het is al 9 uur 's avonds. Het is al laat. Of ik heb al 8 kopjes koffie gedronken. Ik vind dat veel. Nou, als je daar dus... Ben je naar buiten? Kom maar. Kom maar. Ik denk dat jij even naar buiten moet. Ja, dus als je meer wilt leren over al en pas en net, kijk dan deze video. Nou, tot slot het woordje alleen. En dat gebruik je voor gelimiteerde opties. Nou, alleen kan ook betekenen dat je in je eentje bent, zonder andere mensen. Dus dan betekent het alone. Bijvoorbeeld, ik ga graag alleen op vakantie, zonder andere mensen. Waar we nu naar gaan kijken is dat je alleen kunt gebruiken voor beperkte opties. Dan betekent het uitsluitend, exclusive, exclusively. Dus iets is exclusief. En natuurlijk, om het nog extra verwarrend te maken, gebruiken wij Nederlanders vaak dan alleen in combinatie met maar in de spreektaal. Dus je kunt alleen gebruiken of je kunt alleen maar gebruiken. Laten we kijken naar de voorbeelden. In dit restaurant wordt alleen biologisch eten geserveerd. Of in dit restaurant wordt alleen maar biologisch eten geserveerd. Ja, sorry, dit shirtje is uitverkocht in jouw maat. We hebben alleen nog maat S. Of we hebben alleen nog maar maat S. Niet meer maat M. Of zoals in de intro, niemand weet mijn geheim. Alleen jij. Uitsluitend jij. Tot slot hebben we ook het woordje slechts. En slechts kan een soort synoniem zijn voor maar. Dus de voorbeelden die we hebben gezien met maar, daarvoor kun je ook slechts gebruiken. Bijvoorbeeld, ik drink slechts 2 kopjes koffie per dag. Ik eet slechts 1 stukje chocola per dag. Ik ben slechts een paar keer naar de sportschool gegaan. Ja, maar slechts wordt veel minder vaak gebruikt. Het is wat formeler. Dus we gaan daar nu niet verder op in. Ik wilde alleen even zeggen dat je kan dit misschien soms horen. En dan is slechts. Slechts is dus eigenlijk wat formeler. Maar weet dus als iemand slechts gebruikt, dat dat vaak dus een synoniem is voor maar. Ja, dat was het voor vandaag. Als je nu meer wilt oefenen, kijk dan in de Dutch for Higher Intermediate course. Deze video hoort bij les 14 van deze cursus. En in de cursus kun je nog veel meer Nederlands leren. Er zijn 31 lessen. Er staan verhalen in. Er zijn heel veel flashcards. Er is een uitgebreide final test. Ja, dus als je B1+ niveau wilt halen samen met mij, check dan deze cursus. En voor nu dan nog een klein beetje huiswerk voor hier. Ik heb 3 zinnen en jij mag in de reacties schrijven wanneer je pas, maar of alleen maar gebruikt. Zin 1. Bij deze autodealer verkopen ze streepje BMW's. Zin 2. Wij hebben streepje 1 kind, maar we willen er nog meer. En zin 3. Wij hebben streepje 1 kind. En we vinden dit meer dan genoeg. We hoeven er niet meer. Nou, super bedankt weer voor het kijken allemaal, Dutchies to be. Als je nog niet was geabonneerd op mijn kanaal, maar je wilt wel meer Nederlands leren met mij en alleen met mij. Nee hoor, je mag ook met andere docenten leren natuurlijk. Hoeft niet exclusief alleen met mij, maar ik zou het wel leuk vinden als je ook met mij Nederlands leert. Abonneer je dan op dit kanaal. En als je deze video leuk vond, geef hem alsjeblieft een like. En deel deze video misschien met andere studenten die maar alleen en pas misschien ook door elkaar halen. Verder wens ik jullie allemaal weer een heel mooie dag. Tot heel snel in de volgende video. Doei!